Hallo, Goeiedag. Heb je niet gebeld aan de deur? Wel? Oh, sorry. Nou, dat is het leuke van het Songfestival. Alles wordt helemaal afgeschermd. Alleen als je contact hebt met mensen, bijvoorbeeld de mensen van Treble, dan vind je nog altijd slinkse wegen. En op een gegeven moment waren ze eruit. Ze hadden de finale niet gehaald. En toen op een gegeven moment ging ik voor een interview naar het hotel. En toen zei ze van, kom maar mee naar de hotelkamer. Dus ik erachteraan met mijn camera. En toen hebben we een soort exit interview gedaan met de 3 dames van Treble en ik op 1 bed. Ja. Nu met het Songfestival deze 10 dagen of deze 7 dagen vond ik op het podium staan gewoon het leukst. En de sfeer eromheen was heel erg leuk. In het begin dan krijg je heel veel steun. Dus we hadden even zoiets van, oh, het was helemaal niet door als niet iedereen maar afhaakt. Maar meteen de krant ook weer erbij. Die hebben allemaal zoiets van, nou meiden, we blijven jullie steunen. Ja, er zullen vast wel mensen zijn die niet zo enthousiast zullen reageren. Ja, maar goed, je hebt ook als je wint, er zijn altijd mensen die het niet leuk vinden.